Na zo'n jaar werk wordt het looninrichtingsproject Vochtelervean joerd aanroenen. Er is 450 bunden nij natuurgebied bijkaam. Het wetterpeil is verhegen, er binnen maatregels genomen om landbouwgroen te beschermen. Ik van recreanten is het Vochtelervean toegankelijke makken. Er komt geen hoenenstraan op een lemmer als het om B&W leidt. Op verzoek van een hoeneneigenaar had de gemeente naitocht door het plan. Het hoenenuitleedgebied zou versmarging van het wetter veroorzaken en gevaren voor de volkszoenens opsmieten. De plantendokter van de Drachtster Plantenambulance had het drok. En hierlien is het opmerkelijke initiatief opzet om oorskreunen en vertutte planten een tweede leven te jan. De plantenambulance is ik dijbesteding van een zorginstelling. Een kamiel voor de door van de macro in Ljouwert. De Gruthandel houdt op beste dag een ludieke actie voor het 44-jarig bestaan. De eerste klant, maar een kamiel, wint €1000 om weer de bon. Willem Poelman van Merum stierde van de morgen al om 6 uur. Joen en vannacht droeg, bewolkt en 13 graden. Morgen heel bewolkt en zinnen, het wordt 18 graden en de wind komt uit het noordwesten.